Maak gebruik van het College Tour format voor de perfecte balans tussen interactie en het bewaken van de rode draad. Wanneer je tijdens een evenement een belangrijke spreker hebt uitgenodigd die je alle ruimte wil geven, maar tegelijkertijd de interactie met het publiek wil bewaken, dan is het College Tour format de perfecte keus. Voorafgaand aan het houden van een College Tour interview is het van groot belang dat je met je hoofdgast goed voorbespreekt wat er gaat gebeuren. Leg het format uit, leg ook uit wat de rol van de zaal is en welke thema's hij of zij naar voren zou willen brengen. Zo kun je ook op de momenten dat de zaal aan bod is goed de rode draad van het interview bewaken. Voor de uitvoering is het waanzinnig belangrijk dat je je publiek goed instrueert. Leg ze uit dat het interview gaat beginnen wanneer de spreker binnenkomt en dat je als gespreksleider gelijk de leiding neemt. Maar dat na de eerste 10, 15 minuten de zaal echt aan bod is. Je kunt bijvoorbeeld alvast wat vragen oefenen die de zaal voor de spreker heeft. Op die manier weet je zeker dat wanneer je het interview voor een deel overdraagt aan het publiek, dat ze gelijk met goede vragen komen. Met de juiste voorbereiding vooraf en de juiste voorbereiding van de zaal tijdens de uitvoering kun jij ook een geweldig College Tour interview houden waarin de perfecte balans is tussen interactie met de zaal en het bewaken van de rode draad.